De vrijwilligers van het Rode Kruis hebben het druk. Heel druk. Benammen in de maaitijd en simmerdaags binnen een protte evenementen dat ze actief binnen. Of het nog gaat om de slachtenmarathon, de luchtmachtdagen of een muziekspektakel. Bij gewoon evenementen gaat het om een heel soort vrijwilligers tegelijk. Nou, de vliegbasis dat zal tussen de 100 en 150 hulpverleners zijn. Slachtenmarathon moeten we nog uitrekenen, maar dat gaat ook tussen de 70, 80 naar 100 hulpverleners lopen. Ze hebben het nog neer zo druk aan bij het Rode Kruis. En dus binnen ze rap op ziek naar nieuwe meesken. Nou, wij zouden het fijn vinden als we tussen de 75 tot 100 nieuwe vrijwilligers kunnen inschrijven. Dat is behoorlijk wat. Ja, absoluut. Daar wordt een aardig beroep op gedaan, maar dat kunnen we wel gebruiken. Het gaat likos net alleen nog om de evenementen. Ook de neetopvang van vluchtelingen zorgt voor een soort extra drukte. Drukte die ze maar de juwedarstige bezetting eens maar kwalijk kunnen kennen. Als er geen vrijwilligers bij komen, dan moeten gewoon evenementen het toernooi zonder het Rode Kruis doen. We willen eigenlijk geen organisatie teleurstellen. Daar doen wij ons uiterste best voor, maar je merkt gewoon dat op een gegeven moment de spoeling dunner wordt qua vrijwilligers. Wat interesse had, kan de vacatures vinden op de website van het Rode Kruis.